En dan is de defining moment of ik wel of niet word binnengelaten. Wat ik crazy spannend vind, want stel ik heb dan corona, dan is de hele vakantie is gone. Ik heb niks meer te melden, dus ik zie jullie morgen weer bij mijn ziekshaaien trip. Doei. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Goedemorgen kijkers van Harm en Frodo en welkom bij deze 5e keer vakantievloggen. We gaan naar Zweden en ik moet nu een coronatest halen, want anders komen we niet binnen. Heel hut. Ik heb er zin in. Oké, getest en wel. Ik moest janken. Opeens, ik weet altijd bij die rottesten moet je je ogen open houden, want het doet er minder pijn. En ik doe mijn ogen dicht. Super stom. Maar ik heb hem gedaan. Ik krijg over 48 uur de uitslag. Dan staan we voor de grens van Denemarken. En dan is de defining moment. Of ik wel of niet word binnengelaten. Wat ik crazy spannend vind. Want stel ik heb dan corona. Dan is de hele vakantie is gone. En dat is jammer. Je kan zo'n zware werkdag natuurlijk niet beter beginnen dan met de cheeseburger. Dus die heb ik heel even snel gehaald. Heel erg eigenlijk. We staan nu bij de plek waar we de camper gaan ophalen. Hij staat daarachter al. Ik denk dat hij iets groter is dan waar we in 2017 mee gingen in Noordkaap. Maar weet ik niet helemaal zeker. Daarvoor zou ik eigenlijk de vlog even moeten terugkijken. Maar in ieder geval is het toch wel een redelijk groot ding. Dus ik denk dat we er vrij goed mee kunnen reizen de komende 2 weken. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. We zijn aangekomen op deze zieke plek met de camper. We staan letterlijk in het weiland van een boer die zegt: yo, 5 euro als ik niks hoef te doen voor jouw vertrek. Dus blijkbaar staan we daar nu. We hebben koetsjes daar, dat is leuk. En we hebben 2 fietsen bij ons. Die zitten dus ook nog achter op de camper. En dat is heel cool, want nu kunnen we elke keer als we stoppen ook nog de fietsen neerzetten. Dat is echt heel sick. Ik ben nu mensen achter me aan het filmen. Heel nice. Die vinden me vast nu al eng. Dus eigenlijk is het wel een nice plek. We hebben net echt een groentesoep binnen 10 minuten op tafel gezet. Heel cool. En verder is het hier ook niet heel interessant. We hebben hier vet goede 3G in een weiland. Dat vond ik sick. Maar ook een beetje mijn 21-eeuwse verslaving aan 3G. Maar nice. Ik ben trouwens nieuwe video's aan het voorbereiden. Dat is ook leuk. Oké, dag 1 was natuurlijk vet spectaculair. Vanmorgen vroeg gingen we weg uit Amersfoort. En toen gingen we de camper halen. Die moesten we halen in overstroomd Limburg. En vanaf Limburg zijn we weer een heel stuk omhoog gereden in Duitsland. En we zijn nu bij een plekje wat heet Dulmen. Met een U met dubbelpuntjes. En dat is heel sick. 0 Nobelprijswinnaars komen hier vandaan. Eigenlijk is dit hele plaatje is gewoon niks. Dus morgen rijden we iets van 500 kilometer verder naar een dorpje. En daar verwachten we het eind van de dag te zijn. Spannend. En ik had mezelf voorgenomen om 5 boeken te lezen deze vakantie. Ik was er in 3 al begonnen, maar die heb ik nooit uitgelezen. En 2 wou ik nog lezen, waarvan 1 voor school voor volgend jaar. En ik heb er nu al 1 uit, dus dat is heel nice. We liggen voor op schema. En dan verder maar even kijken wat ik nog ga doen vanavond. Want eigenlijk is er niks te doen. Maar mijn bed moet naar beneden om te kunnen slapen in de camper. En als dat bed naar beneden is, dan kunnen zij niet meer naar binnen. Dus iedereen moet binnen in de camper zijn als ik wil slapen. En niemand wil nog slapen, dus slecht nieuws. Vandaag begint ook bijna de 2e week dat ik geen kranten loop van de 3 weken. Dus dat is ook wel even een hele verandering in mijn ritme. Heel Center Parks was ik brak omdat ik geen kranten kon lopen. Je ritme stel je daar toch een beetje op af. En nu moet ik gewoon 2 weken zonder Netflix. En normaal is dat niet heel lastig. Want ik bedoel, iedereen kan dat in een drukke toetsweek of in schoolweek of zo. Maar nu komt toevallig net morgen het 9e seizoen van Suits online. En ik heb dat nog niet gezien. En ik zit echt al zo lang daarop te wachten. En ik wou dat zo graag zien. En nu moet ik nog 2 weken wachten tot ik dat kan zien. Dat is wel een beetje sad.
Maar ja, dan heb ik ook iets om naar uit te kijken. Dat is dan ook weer een voordeel. Nou, voor de sluikreclame mensen, hier staat onze zeer litte Osso geparkeerd. Naast dit horrorbos. Op deze camping. Nice. Oké, wat is het grappig? Vorig jaar was het natuurlijk al corona. Dus toen konden we niet ver op vakantie. Dus toen waren we naar de Ardennen gegaan. En in die vlog zei ik, weet je wat sick is? Als je met mensen naar een horrorbos gaat voor de vlog. En dan in iedere aflevering met iemand anders. Midden in de nacht naar een horrorbos. Midden in zo'n soort bos. En dan moeten we de uitgang vinden. En dan moeten we weer thuiskomen of zo. Maar ik weet niet of Leon dat een ontzettend toffe idee vindt. En kijk, het is altijd als ik in dit soort bossen loop, denk ik weer aan horrorbos. Spannend. Wie gaat mee? Maar in afgelopen jaar is niemand meegegaan. Dus jullie mogen nog steeds mee met horrorbos. Welkom in verlaten horrorbos 2.0. Wie komt nacht overnachten in horrorbos? Dit is stoer. Waarom doet niemand dit? Maar ik heb niks meer te melden, dus ik zie jullie morgen weer bij mijn ziekzaaien trip. Doei. Goedemorgen kijkers. Goedemorgen. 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 Het is de tweede dag. Goedemorgen. We zijn aangekomen in de supermarkt. Nice. Hele lange dag gereden, dus we hebben echt nauwelijks iets gedaan. Maar nu zijn we eindelijk hier. En ik heb geen idee wat we nodig hebben, maar ik dacht, ik loop heel even mee. Want dan loop ik ook nog even. Ik heb bijna mijn tweede boek van de vakantie uit en ik wil er 5 lezen. Daar was ik zeer trots op. Meer dan 200 pagina's gelezen vandaag. Dat was best wel veel eigenlijk. Maar nice! Er is zelfs een Nederlandse afdeling hier met kaas en drop. Dit is echt heel cool. Ben je gewoon 400 kilometer van huis. En dan vandaag hebben we 500 kilometer gereden. Maar we kwamen van beneden. En dan liggen er gewoon allemaal Nederlandse dingen. Nice. Ik heb zelf ook geld mee. Maar ik ga denk ik niks kopen. Want ik zie alleen 25 kilo verpakkingen knoflooksaus. En daar hebben we niks aan. Dat stinkt. Brand! Snel, we gaan vandoor. Iedereen kent ons nu van het autoalarm. Dus zijn wij weer als Nederlanders alles aan het overnemen? Dit is echt wel... Zijn wij dit? Dit is grappig. Oké, dit is niet grappig. Het alarm gaat af. We gaan kijken. Dit is nog steeds zeer eng. Dit is wel eng. Brandalarm. Heel eng. We zitten hier in een koulo armzalig dorp. Het is gewoon super sick. Het is echt heel armzalig. Er gaat maar 1 keer per uur een trein. Heel jammer. Oké, goedenavond. Vandaag was weer niet een hele spannende dag of zo. Vooral een reisdag. We hebben 500 kilometer gereden. Trots, want Amersfoort is hier 400 kilometer vandaan. Maar we kwamen van best wel laag Duitsland. Vanmorgen begonnen we in Doelmen in Midden-Duitsland. En we zijn nu in Nibul. En dat is vlak bij de grens van Denemarken. Morgen gaan we een dag naar Sylt. Dat is een waddeneiland in de buurt van Denemarken. Maar we mogen de grens pas iets later over. Want ik heb nog steeds de uitslag van mijn coronatest niet terug. Ik weet, omdat iedereen in Center Parks negatief getest is, dat hij waarschijnlijk negatief is. Maar ik heb de uitslag niet. En de uitslag mag niet ouder dan 72 uur zijn. En hij is nu al bijna 48 uur oud. Dus dat wordt best wel spannend, omdat ik hem natuurlijk nog niet heb. Maar hij uiteindelijk ook niet meer geldig is, omdat ik dan door allemaal andere omstandigheden al corona kan hebben. Dus die spanning zit er nog aardig in op dit moment. Een ander deel van de familie komt nog naar de grens van Denemarken toe, voordat wij de grens naar Zweden overgaan. En die moet zich ook nog laten testen, maar het testen ligt nu helemaal stil. Dus dat is ook nog best wel spannend, of die binnenkomen of niet. Maar dat infect onze reis natuurlijk gelukkig nog niet. Kijk, voor ons zou het nu natuurlijk gewoon zwaar zuur zijn als die uitslag later dan 72 uur komt.
Want dan is de hele test niet meer geldig. En daar kunnen we dan ook vrij weinig aan doen. En dan komen we Zweden niet in. Of Denemarken niet in. Dus dat is nu aardig spannend. Omdat ik de uitslag nog steeds niet heb. Maar tja, we kunnen alleen maar hopen dat die wel op tijd komt. Vandaag heb ik weer iets van 400 pagina's in boeken zitten lezen. Ik ben nu begonnen met alweer het derde boek wat ik deze vakantie bij me heb. Van de vijf. En ik ga waarschijnlijk mijn zus vragen of ze er ook nog twee meeneemt. Want ik heb door dat ik iets te snel lees. Omdat ik natuurlijk de hele dag dit ding alleen voor de vlog wil gebruiken. En niet voor lekker filmpjes en dat soort dingen. Dus spanning. Dan wens ik jullie allemaal een goede nacht hier vanuit Nieuwbuur. En dan zie ik jullie allemaal morgenochtend weer. Tot ziens, tot later. Zijn we naar dit eiland gegaan. Het is een waddeneiland, maar dan aan de kust van Denemarken. Waar we nu zijn, heel top. Ik ben moe. Ik heb echt niet geslapen vannacht. Ik ben moe. Dus ik zit nu heel even hier bij dit kerkje. Nice. Groot eiland. 200.000 bezoekers in de zomer, terwijl er maar 15.000 mensen wonen. Heel nice. Goedenacht. De derde dag van deze traveling is voorbij. We zijn aangekomen in Toftlund. Dat ligt net over de grens van Denemarken. Blijkbaar kwam ik Denemarken in zonder de uitslag van mijn coronatest. Die ik nog steeds niet binnen heb. En die vanaf 9:30 morgen, als ik hem nog binnen krijg, ook niet meer geldig is. Want hij is natuurlijk maar 72 uur geldig. En morgen om 9:30 zijn we precies 72 uur weg. Dus dan hebben we er ook niks meer aan. Maar geen hond die erna controleert. Dus blijkbaar zijn we nu gewoon binnen en dat soort dingen. We slapen op een camping wat echt lijkt alsof het volledig afgelegen ligt. Maar het ligt midden in de woonwijk. Vet nice. Dus daar zijn we op dit moment. In Toftlund dus. Morgen rijden we van Denemarken naar de grens van Noorwegen. Daar gooien we iemand eruit en dan gaan we met z'n drieën verder. En dan vanaf vrijdag komen er weer twee nieuwe bij. En dan reizen we met vijven verder. Heel nice. Met z'n zessen zelfs. Zes, dat is echt veel te veel. We zitten in een driepersoons camper. Hoe gaan we dat ooit doen? We zijn nu hier. In Ribe. In Denemarken. Oh nee, er komen mensen. Help. Dit is ongemakkelijk. Dit is heel ongemakkelijk. En hier is wind. Nou ja, we zijn hier. Ik moet toch even melden dat we zijn aangekomen op de plek waar we hadden moeten zijn. Borgholm stadcentrum zondagmorgen. A.k.a. niks open. Zeer nice. Normaal koop ik niet heel veel op zondag. Maar ik dacht vandaag niet eens te weten dat het zondag was. Nice. Toiletten kosten hier zelfs geld. Heel nice. En verder wordt dit mijn woonplek voor de komende jaren. Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and I...